fantastisch. Een herinnering die nooit meer uit onze gedachten zal gaan. Het team, de plezier wat we hebben gehad, de wedstrijden. Wij kunnen terugkijken op een geweldige ervaring. Als je een wedstrijd hebt gefloten, hoe zijn dan de reacties vanuit Nederland? Ontploft dan je telefoon of hoe gaat dat? Ja, dan ontploft zeker je telefoon. En dan is het ook fijn om te zien hoeveel reacties je van vooral collega's krijgt. Hoe ze meeleven, hoe de wedstrijd gegaan is. Dat is wel een heel prettig gevoel. Geen mixed feelings? De appel was even zuur, maar ook die zure appel die bijten we met liefde weg omdat Oranje hopelijk, want dat is natuurlijk wel even zo. Ik bedoel, ze moeten natuurlijk wel woensdagavond nog even winnen. En ze moeten daarna ook nog winnen in het Maracana en dan die beker mee naar huis. Want dan is het gevoel voor ons nog veel minder erg.